ruiters zullen zijn. Welkom in de stad Ravelijn. Mijn naam is Halina. Ik heb mijn bijzondere raven gestuurd om jullie te halen. Waarom zijn wij hier? Ik moet deze prachtige stad beschermen tegen de kwade graaf Olaf. Er komt een dag dat ik jullie, de 5 van Ravelijn, nodig heb. Vandaag gaan jullie alles leren, zodat jullie ons, als de tijd daar is, kunnen beschermen. Maar wacht, ik mis een van jullie. Ja, Joost. Hij was al hier. Lisa, ga jij hem zoeken? Ik heb 2 van mijn beste gildemeesters gevraagd om jullie te helpen. Dit zijn de beste vechters en instructeurs van het graafschap. Eerst zullen ze jullie alle vaardigheden van het paardrijden leren. Ik zie dat jullie vaardig zijn. Laat nu eens zien of jullie ook dapper genoeg zijn om de kracht en snelheid van jullie paarden te testen.
gedaan, mijn vrienden. Nu gaan jullie leren om te vechten. Erik, ga naar beneden om onze helden de zwaardvechtkunst te leren. Joost, je bent er! Goed zo. Jullie leren snel. Maar zijn jullie ook in staat om de gildemeesters te verslaan? Kom op, laten we samenwerken. Dan gaat het ons vast lukken. De vaardigheden van het paardrijden en zwaardvechten. En belangrijker nog, jullie begrijpen de basis. Kracht en moed zijn niets zonder vertrouwen en samenwerking. Jullie hebben ook ieder een eigen wapen. Alleen jullie, de 5 uitverkoren ruiters, kunnen deze bedienen. Ieder wapen staat voor een element en heeft zijn eigen unieke kracht. Maurits, jouw element is hout. Je magische kruisboog mist nooit zijn doel en is zo krachtig als de wortels van een boom. Joost, jij ontving de dubbele dolk. Hiermee kun jij de aarde beheersen. Wakker worden, grote hagedis! Maar wat heb je gedaan? Jonge dwaas. We riskeren nu het ergste. Laten we opschieten. Emma, jij hebt de metalen schijf. IJzer heeft voor jou geen geheimen. Lisa, jouw gewelfde zwaardschild kent geen gelijke. Het geeft je macht over water. Thomas, jij bent de vurige ruiter. Met jouw zwaard beheers je het vuur en kun je de eenheid van elementen leiden. Mijn arme Halina, je denkt dat je vrienden ook maar iets kunnen doen tegen mijn Draconicon. Ze hadden hem niet wakker moeten maken. Ze zijn niets tegenover Draconicon en mijn macht.
je net hebt geleerd. En weet dat als jullie samenwerken, jullie een onverwoestbare eenheid vormen. Maurits, Joost, Emma, Lisa, omcirkel de draak. Goed zo! Nee! Nee! Ga door! Houd moed, vrienden! Ja, het werkt! Hey! Hey! Nee! Je hebt deze keer gewonnen, maar ik kom terug, sterker dan ooit. Jullie hebben de draak verslagen. Jullie hebben snel geleerd dat er kracht schuilt in vertrouwen en samenwerking. Door jullie eenheid zijn jullie oprecht de helden van Ravelijn. Dank voor jullie inzet en lef. Als ik jullie weer nodig heb, stuur ik mijn raaf om jullie te halen. Bedankt, Halina. Je kunt altijd op ons rekenen. Wel thuis, helden van Ravelijn. Tot ziens.